Het Magiefest is georganiseerd door de Magirus Duits Club Nederland. Het iconische merk ontstond in het Zuid-Duitse Ulm en de kathedraal van die stad is herkenbaar in het beroemde logo. Peter Beterams uit Meerlo wilde een festival met meer dan alleen maar voertuigen van zijn eigen club. Ik heb 10 jaar geleden heb ik zelf kanker gehad. Toen heb ik op een gegeven moment tegen mezelf gezegd, ooit ga ik een keer een evenement organiseren. Ik kreeg vanuit de club vrijheid om iets op te zetten en op te starten. Ja, daar heb ik 1,5 jaar over gedaan. Mijn plan geschreven. De clubleden die worden vrijwilligers spelen. En dat is nou wat er nou staat. We zien hier een Texaco-tanker, maar dit is dan een replica op basis van een Magirus Duits. Ja. Zelf gebouwd? Zelf gebouwd, helemaal op het chassis van de Magirus Duits. Een geweldige variëteit hebben we met allerhande auto's door elkaar. Ja, ook andere merken. En hoe kijkt u naar die andere merken als Magirus Duits liefhebber? We zijn allemaal liefhebbers van oldtimers en daar gaat het om. Het is een brandweerwagen van de BB. Bescherming burgerbevolking is opgehouden in 1985 en toen zijn ze allemaal geveild bij de domeinen. Wat denken de mensen dan als je op de camping komt? Ja, we worden bevrijd.